Mijn beste vrienden, Paramaribo groet u. Het is 31 graden buiten. De airco is uitgevallen. En daarom kom ik tot u in mijn feestkleding. Luister, ik feliciteer heel Suriname. We hebben sinds vanmorgen 10 uur een president elect. En een vice-president elect. Jan Santoki. En Ronnie Brunswijk. Ik feliciteer de beide heren namens al die kijkers en luisteraars van mij. En dat zijn er heel veel. En ik feliciteer ze namens de redactie hier. En namens al mijn vrienden. En ik wens ze het allerbeste toe. Ik wens Suriname het allerbeste toe. En zelf zal ik mijn best doen samen met al die vrienden van mij. Om er het beste van te maken. Want daar gaan we voor. Jan Satoki heeft iets heel moois gezegd. Bij het begin van zijn bedankspeech in het parlement. En dat was: wiens opé tata komopo. Wie moet zet die kondreboen? Hey, Chan, gevaarlijk. Daarmee plaats je die geweldige boeketti in de voorkamer van elk huis van Suriname. In de voorkamer en op de hoeken van de straten. En op de pleinen en om de daken van de huizen. Wiens opé tatakomopo. Wie moet zitten kondre boon. Boy, gevaarlijk. Henny de Ziel, Trefossa, schreef het volkslied. En dit waren de mooiste woorden die hij daarin heeft neergepet. Henny de Ziel was mijn Nederlands leraar. Henny, respect. En Jan Santoki, met de hele coalitie en de VP, we wensen je het allerbeste. En zoals je gevraagd hebt, zullen we je helpen om het schip te laten varen. Ga je gang. Doe wat je beloofd hebt. We hebben het vertrouwen in je. Top. Beste mensen, Paramaribo groet u. En hoe als u iets gaat zeggen over mijn feestkleding. Want het is feest.